De tweede brief aan de Corinthiërs, hoofdstuk 10. Nou doch ik persoonlijk een beroep op jemme bij de zachtmoedigens en mildens van Christus. Ik, Paulus, dit neffens jemme zeggen, als ik bij hem ben, sa dimmen ben, maar als ik voet ben, het wel sizet waar. Ik verziek je jemme, dwing me net om driest te wezen als ik bij hem ben, want dat zou ik doen mij hetzelfde betrouwen dat ik die lui mij aanpakken zal die menen dat wie ongeestelijk libje. Wie binnen mensen van vlees en bloed, maar wie strijden op geestelijke wezen. De wapens die wie op uw veldtocht broeken, binnen net van deze vraat. Ze hebben goddelijke kracht, dat bolwerken mij sluchten worden. Wie rom je alle redenaties uit de wei en elke kans die opsmieten wordt tegen het kennen van God. Wie slagen elk bedenken in de boeiens om het aan Christus onderjährig te maken. En wie binnen rij om alle oerjährigens te straffen, zal goud jem volslein onder het gezag deljoen hebben. Geer nou eens nee, wat elk zien kan. Als iemand er vast op betrouwt dat er van Christus is, laat hem dan aan de andere kant ook bij hemzelf bedenken dat wie lieke goed als hij zelfs van Christus binnen. Al zou ik me nog wat meer vaststaan litten op een macht die de Heer u zoen had, net om jemme aan te breken, maar om jemme op te bouwen, dan zou ik daar net beskammen voor wij komen. Want ik wil net dat het daarop lijkt als zou ik jemme bang meidje met mijn brieven. Want, wat er zijn, zijn brieven binnen wel zwier wichtig en streng, maar zijn persoonlijke verschijning zijt net zo volle, en zijn spreken had niet te beschutten. Wat zou ik zeggen, moet er dit bedenken. Bij jemme binnen wie krijgt ze mij us dieren, als op een distantie met de woorden die wie schreeuwen. Want wie dwarren u zelfs net te zetten naast of te vergelijken met gwanlui die het haar zelfs aanprijzen. Ze meten haar bij haar zelfs aan en vergelijken haar zelfs alleen maar met haar zelfs. Maar daarmee tonen ze haar onverstaan. Wie likwijls zullen net boeten alle rooi opspreken, maar wie zullen us houden aan een regel die God stelt had, en zo binnen wie ek aan jemme te komen. Wie gaan net boeten de grenzen, als er roen us geruchtigheid net aan jemme te. Wie wienen om es weerlijken al aan jemme te komen, met het blied boodschap van Christus. Wie spreken net boeten alle miete op van oormanswerken, maar wie hebben hopen om, als jemme leeuwen aanwindt, nog grutter onder jemme te worden, neffens wat wie yilde litten, om het bliedboodschap te brengen op plakken die het nog verder lezen, in steeds van op te spreken van wat al dien is, neffens wat oren yilde litten. Als iemand opspreken wil, laat hem dan van de Heere spreken. Want net wat hem zelfs aanprijzet, maar wat toch de Heere aanprijzen wordt, is hifke en betrouwd bevoen. Hoofdstuk 11. Ik woer wel dat je me een beetje onverstaan van mij verneren konen, maar dat doe je me ook wel. Dat ik sam mijn best voor je me doch, komt van God. Ik heb je me aan één man verzijn, om je me als een reine bruid tot Christus te brengen. Maar ik heb nooit dat je me zinnen vaak afgebracht worden van de eenvoudige trouw aan Christus, lik als de slange mij zijn gloepskens Eva verlaat had. Als de eerste de beste een oren Christus verkondigt als dit wie verkondigen hebben, of je me een oren geest ontvangen als dit je me ontvangen hebben, of een oorblied boodschap als dat je me aangenomen hebben, dan litte je me dat samen geworden. Doch meen ik dat ik die baasapostels schoon belietje ken. Al ben ik een onbeleerd spreker, in kennissen steen ik mijn man. Dat hebben we je me oor alle boeren in allerhande kwesties ek wel duidelijk maken. Ik heb mezelf vernederen om je me te verhegen. Ik heb je me het blied boodschap van God voor niet verkondigen. Heb ik daar verkeerd aan dien?
Andere gemeenten heb ik uitroepelen en van haar vergoeding aangenomen om je te helpen. En doet ik bij je weer en verlet van geld krijgen, heb ik nimmer te last west. Want wat ik te min hier, hebben de bronnen die uit Macedonië kwamen aanvallen. En ik heb me er in alles van te wacht genomen om je te last te wezen, en zo zal ik tenij ek dwaan. Zo weer als de weerheid van Christus in mij is, hier ging ik grut op en ik zul me in het contraien van Achaïe dat net ontnaderen litten. Waarom net? Omdat ik je net lief heb? God weet dat wel beter. Dat doe ik al. Ik zal er mij teruggaan om haar dit wat chemisiekje geen kans te gaan om het chin is harder te kennen in het stuk dat ze van opspreken. Ze beren apostels binnen sokken. Oneerlijke arbeiders die haar vaddogen als apostels van Christus. En geen neget. De Satan zelfs docht hem voor als een engel van het licht. Dan is het net vreemd als ik zijn kinders haar vaddogen als kinders van een gerechtigheid. Maar haar ein zal wezen neffens haar dieren. Ik zeg nog eens. Laat geen een mij houden voor een onverstaan. Of was, neem mij maar aan als een dwaas. Laat mij dan echt maar eens een beetje grut dwaan. Wat ik zeg ik net in opdracht van de Heer, maar als in onverstaan, nou ik er wist van ben dat ik grut dwaan mij. Om zoveel mensen grut gaan op uiterlijke dingen, zul ik echt maar eens grut dwaan. De onverstandigen verdragen je met mij alle willen. Je me binnen zelfs om me zo verstandig. Want je me verdragen het dat immen je vrijheid ontnadert. Op je me boeze tart, je me goed neemt, je me uit de hechte behandelt en je me van de holle slacht. Dan mijn schande mat ik tajan, der wienen wie te zwakte. En dochs, als iemand wat aandwar, ik spreek in onverstaan, dan dwar ik het dek. Hebreërs binnen ze? Ik ek. Israëlieten binnen ze? Ik ek. Naiteem van Abraham binnen ze? Ik ek. Kinders van Christus binnen ze? Mijn praat is heel wees. Ik nog meer. Ik heb hudders krept. Vaker vastzitten. Ik ben helte meer slijn. Ik weet hoe vaak in levensgevaar. Van de Joden heb ik 5 keer de op 41 slagen gekregen. 3 keer ben ik mij roden slijn. 1 keer ben ik stinnige. 3 keer is mijn skip brekslijn. Een etmaal heb ik in volle zee te houden. Altijd op reis. In gevaar van de rivieren. In gevaar van de rovers. In gevaar van mijn eigen volk en van heidens. In gevaar in de stad en in de woestijn. In gevaar op zee, in gevaar tussen sabere broren. Mijn vrotten en vramen, weet hoe vaak, in nachten zonder sliep, in honger en dorst, weet hoe vaak zonder eten, in kelt en nekenis. En dan nog, om het oren maar net te nemen, mijn zwaar alle dagen weer aan en mijn nood voor alle gemeenten. Is er wel ooit eens zwak, dat ik het net mij hem ben? Is er wel ooit een die te zonde vervalt, dat het mij net inbrandt? Als er dan wat is dat ik van opspreken kan, dan is het van mijn zwakkens. De God en heid van de Heer Jezus, die het voor eeuwig heeg te prijzen is, weet dat ik net steen te liegen. In Damascus liet de stadhouder van koning Aretas de stad aanzetten om mij te vangen. Toen had ze mij in een koer door een venster in een morrenzakje litten en zo ben ik aan zijn handen ontkomen. Hoofdstuk 12. Ik moet wel opspreken, net dat het wat jouwt, doch zal ik komen op visioenen en openbarings van de Heer. Ik weet van een christenmeisje, 14 jaar alleen. Of het in het lichaam wie of buiten het lichaam, dat weet ik net. God weet het. Dat zo'n een hier wijhel is, oont in de trede hemel. En ik weet van zo'n man, of het in het lichaam wie of buiten het lichaam, dat weet ik net.
God weet het, dat er hier wij wie naar het paradies. En daar dingen jet had, die haar net in woorden sizzelen, en die geen meeske uitspreken mij. Op sanien zal ik grut gaan, maar net op mijzelf, of het moest wezen op mijn zwakheden. Als ik al opspreken woe, ik zou geen onverstaan wezen, want ik zou de waarheid zeggen. Maar ik liet het. Ik wil net dat iemand mij heger had als wat er van mij zocht of jet. Al wienen die iepenbierings nog zo boetenwenstig. Daarom, dat ik mij neer op vasteen litte zoe, is mij een stiekel in het lichaam stutsen. Een satans bode, om mij mijn voesten te slaan. 3 keer heb ik de Heer daarover bidden, dat die satans bode mij geworden litte zoe. Maar hij had mij antwoorden, mijn genade is alles daarst verlet van hast, want kracht komt eerst goed uit in zwakkens. Het allerliefst zal ik dan echt grut gaan op mijn zwakheden, dat de kracht van Christus in mij wenje mij. Daarom draag ik mij alle wille zwakheden, misledigingen, neid, vervolging en benering om Christus wil. Want als ik zwak ben, dan krijgt ben ik sterk. Nou ben ik een onverstaan worden. Jimme hebben mij daartoe dwongen, want jimme hienen voor mij opkomen moeten. Ik heb immers niet minder west als die baasapostels, al ben ik niet. De merktekens van een apostel heb ik zien litten in mijn werk onder jimme met alle geduld, met tekens, wonders en krachten. Want waar ben jimme in achteruit zet bij de oren gemeenten, behalve dan daarin dat ik zelfs net op jimme kosten libben heb. Verjouw mij dat onrecht maar. Zo, dit is de 3e keer dat ik klaarsteen om naar jimme te gaan en ik zal weer net op jimme kosten libben. Want het is mij net om jimme jil te redden, maar om jemzelfs. Ben hoge om eens net voor de heid en mem te garjen, maar aden voor de ben. Wat mij aangeet, ik zal mij alle willen offers brengen. Ja, mijzelfs opofferen voor jimme. Als ik al meer van jimme had als van oren, hadden jimme dan minder van mij? Let het zo wezen. Ik heb jimme net te last west, maar ik heb jimme mijn snoordens vangen, zisse jimme, als een fijn inlijn man. Heb ik jimme dan uitroepelen terug een van haren die ik naar jem tastuurd heb? Ik heb Titus vregen om te gaan en die orenbroer mij stuurt. Had Titus jimme dan vaak uitroepelen? Hebben wie net in dezelfde geest handelen? Gaan wie net in dezelfde voetstappen? Al lang menen jimme dat wie dwaande binnen u zelfs bij jemmes kind te praten. Maar wie spreken voor het aantlid van God in meenschap met Christus. En dat is alle jaren beminden om jimme verder te helpen. Want ik heb nooit dat ik jimme, als ik kom, vaak net zo aantreffen zal als ik graag wil. En dat jimme mij bevinden zullen dat jimme net graag willen. Ik zit er in dat de roosje, oergunst, gitte hollen, zelfzucht, laster, rabberij, heegmoed en roerigheden wezen zullen. Ik heb nooit dat mijn God mij, als ik kom, weer vernederen zal bij me, en dat ik rouwen moet oor zoveel mensen die eertijds in de zonde leven hebben en nog geen spijt hebben oor haar onreinens, gorkerij en onberooidens. Hartstuk 3. Dit wordt dan de 3e keer dat ik naar je moet gaan. Op het wet van 2 of 3 getuigen zal elke zaak vaststaan. Ik heb het in het voor al zijn, doet ik voor de 2e keer bij je me weer, en ik zit het nou in het voor, wilst ik nog net bij je me ben. Tjen harren dit eertijds zondigen hebben, en tjen alle oren, als ik kom, zal ik net één versparren. Jimme willen om eens een bewijs hebben dat Christus toch mij spreekt. Hij is voor jimme oor net zwak, maar sterk onder jimme. Hij is wel kruisige uit zwakkens, maar hij libbet nou uit de kracht van God. Wie binnen wel zwak mij hem, maar wie zullen libje mij hem uit de kracht van God
en jimme zullen dat vernemen. Onderzoek je jimme zelfs, of jim wel aan het leven vasthouden. Heeft je jimme zelfs, of binnen jimme daar net wist van dat Jezus Christus in jimme is. Zo net, dan binnen jimme onbroekbaar. Maar ik hoop je, jimme zullen inzien dat wie wel voor goed betrouwd binnen. Wie bidden God dat jimme geen enkel kweer dwaan zullen, net om blikken te litten dat wie betrouwd binnen, maar dat jimme het goede dwaan maaien als zonen wie dan onbetrouwd liedje. We kunnen ommers niet in de weerheid beginnen, maar wel voor de weerheid. Want wie binnen blied als wie zelfs zwak binnen, als jimme dan maar sterk binnen. Daar binnen wie vragende om, dat het mij jimme al heel en dal goed komt. Dat is de reden dat ik jimme dit schreeuw, wilst ik nog net bij jimme ben. Dat ik, als ik strak al bij jimme ben, net mijn strangens te werk hoeg te gaan, neffens de macht die de Heer me joen had. De macht, net om aan te breken, maar om op te bouwen. Vierders, bronnen, wees blied. Laat alles weer goed komen met jimme. Laat jem vermoeien. Wees eenredig. Houd vrede. Dan zul de God die leefde en vrede jouwt, met jimme wezen. Groet je een war, mij de vrede groet. Alle mij christenen doen jimme de groetenis. De genade van de Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest, wees mij jim alle keren.